Ja, jullie zullen wel weer denken, wat gaat zij nou weer doen? En die achterlijke Trienhola, nou, ik ga wat leuks doen. Met en met mijn haar is leuk. Maar wat? Zullen gaan jullie vanzelf wel zien. Ja, jullie zullen wel weer denken, wat gaat zij nou weer doen? En die achterlijke Trienhola, nou, ik ga wat leuks doen. Met en met mijn haar is leuk. Maar wat? Zullen gaan jullie vanzelf wel zien. En Bigo heb ik ook gewoon aan. Ja, Bigo heb ik ook aan. Is ook wel gezellig. Is een leuk staartje. Is heel grappig. Ja. Ik heb namelijk iets leuks. Ja. Ik ga mijn handschoentjes aan doen. Ja, handschoentjes. Ook erg belangrijk, handschoenen. En dan doe ik nog even mijn theedoek eventjes. Wat stik ik deze hier? Mijn theedoek. Ben ik goed beschermd? En ik heb hier vier en vier hele mooie handschoentjes. Ja. Vier hele mooie handschoentjes. Oeh. Nee, ik heb niks voor jou. Moela. Oh, die is wel heel gevaarlijk. Oeh, la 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 la. We gaan het wel doen. Nou ja. Lekker. Lekker slim. Jep, Kimmetje, kom eraan. Nee, ik wil jou accepteren. Accepteren. Iets leuks. Dat zie je zo meteen allemaal.
Hey, Pipi Langkous. Heb je nu in de stad gedaan? Ik zou toch die handdoek in de laten, want nu, precies waar jij je elastiek hebt, gaat er straks een kring zitten. Zometeen gaat hij er ook uit. Hij gaat er ook zometeen uit. En dan heb ik nieuwe handschoentjes. Ja, dan gaat er nog een andere leuke kleur in. Maar dan aan deze kant. Twee kleuren. Ja. En dat is ook allemaal te zien binnenkort in mijn video. Ik zie hier mensen kijken van wat ben je nou aan het doen, nou maar verven. Ik
Sorry? Ja. Is je wenkbrauw nou meegegaan of blijft het gewoon zo? Ga dat ook doen. Ik vind het wel vet hoor, zo'n gedachte. Had ik maar de lef om dat te doen. En dan zien jullie mij straks alweer als het helemaal klaar is. Ja. Ja, lekker onder een douche. Lekker, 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 lekker. Lekker, lekker, lekker. Ik ga lekker uitspoelen. En dat doe ik samen weer met jullie. Zoals wat jullie altijd voor mij gewend zijn gewend. Het zorgt dan helemaal paars, jongens. Echt waar. Ga ik de shampoo erin doen? Ja. Yeah. Ik zal nog wat meer shampoo pakken, doe ik eventjes op mijn scrubding. Kan ik het een beetje wegscrubben. Oh kijk. Volgens mij heeft het niet heel erg goed gepakt, maar oké, maakt niet heel veel uit.
is nog daar een beetje blauw. Dan ga ik nog weer een beetje weghalen. Nou, het pakt niet echt in mijn haar, moet ik zeggen, jongens. Een beetje jammer. Maar ik wil het zien hoe het uitpakt als het zo meteen droog is. Volgens mij is dit wel heel mooi. Ja, tot zo meteen. Ja, ik sta dus nu in mijn slaapkamer. Nou, dit heeft heel mooi gepakt. En dan zo gaat het naar beneden. Dus ik mag eigenlijk niet klagen. Alleen deze kant ben ik er niet heel erg zeker van. Maar ik ga mijn haar veulen. Even. Meer. Oh, lekker warm zo. Heerlijk! Zo, nou dan gaan we even weer een beetje borstelen. Hoe het eruit komt te zien. Nou, zo komt het er al uit te zien. En dan ga ik even nog even drogen.
Het paas heeft wel mooi gepakt ook, hè? Als je het zo doet, is het wel weer mooi. Ik vind het nice, echt jongens, heel mooi. De kleuren die in elkaar mooi overlopen, wauw. Dan heb ik ook nog gewoon mijn eigen haarkleur. Dat is heel gaaf. Dus is de nieuwe look, Karin. Ja. Hoe vinden jullie het geworden? En want als ik dit daarin doe, dan zie je toch ook weer dat het toch wel een beetje rozig-paarsig is. Ik vind het mooi gelukt. Ja. En als ik dit weer doe, ik kan gewoon toveren. Kijk. Dat zeg ik, hij is heel mooi. Dus dat. Dankjewel.